Het is woensdag 27 november, de dag dat er maar geen eind komt aan die hele lange soap bij Sportclub Heerenveen. Het houdt niet op, niet vanzelf. Het is ook de dag dat de Furby bij Sinterklaas zien comeback maakt. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Takum Snoin, dan is het Wereld Aidsdag en nog altijd leidt er een taboe op deze slimme ziekte. Aas een reportage over een 63-jarige Frieske vrouw die op lettere leeftijd nog besmet raken is met aids. Ik ben bang dat ze mij veroordelen. Want ik had het Inje verteld en ik zei, ja, dan had je me niet zo'n wild leven moeten hebben. Terwijl ik maar 2 mannen had in mijn leven. Een derde broer die in Minnesgeer jarenlang bij broers en zussen op zouden leidt. De assistente van de Toskedokter in Nijbeets die haar poppen vermarkt en in koffers op zouden verstopt. En een vrouw uit Haas van 62 die het zwanger rekt. Het zijn 3 absurde verhalen, maar alle 3 zijn echt bad. Acteur en toneelschreeuwer Geert Lagerveen vond het zo fascinerend dat hij er een theaterstuk van maken heeft. De Welkom-trilogie. En het stuk belibbert Joen in Dellewij in Drachten zijn Frieske première. En Geert Lagerveen zit hier in de studio. Welkom Geert. Dankjewel. Ja, waarom moeten wij als Friesland nou massaal naar dit theaterstuk gaan? Want ja, echt grutsk ben je hier natuurlijk net op. Nee, maar je hoeft net altijd naar een voorstelling te gaan weet je alleen nog maar grutskop binnen. Maar ik denk dat Elsen hier in Friesland deze verhalen ken. En dat er zullen een proto praten wezen. En het zijn 3 voor mij zulke fascinerende skiertnissen. En dat is ik zeg, wat zit je erachter? En ja, het verbaasde mij, het fascineerde mij. Wanneer is dat voor het eerst? Dat ze zeggen van, ja, dan zei ze hier dus van, ik get het nou, maar van, je mat ik wat mooi. Nou ja, ik hier die stukjes ik woon in Amsterdam en dan ben dat liedse stukjes in de kranten, maar dat vind ik vaak de mooiste stukjes. En dan zie je er een paar riegels en dan lezen ze dat en dan denk ik, wat deed je dan nog aan? En ik weer hoe vregen toch de groep Nieuw Niks om een stukje voor de parade te schreeuwen. En dat woorden ze een stukje dwaan, maar ja, mensen die het net zo volop praten, channel koor. Ze hier een soort Scandinavische stijl voor eigen. En toen zei ik, nou dan weet ik wel een mooi verhaal. Over die familie in Minnesgeer. En ja, wat mij daarom fascineerde, wie vooral dat. Ja, die broer die is naar Bopping hier naar Zolder. En die had zijn zuster zijn van, ja, je mag bij mijn reis litten. En dat had ze respecteren. En het was een heel jaar later eerder daarvoor. En ja, dat hier een soort theatraliteit in hemzelf al. En tegelijk maar een soort, denk, ja, hoe kunnen deze mensen haar zelf bedriegen? Ja, want ik denk in Friesland kent elke niet in deze 3 afzonderlijke verhalen. Het zijn absurde verhalen, wel wie gebeurt. En laten we even zien, zo wie het bij u zit, Nijs 2010, begin 2011. Er is in hege beroep tolle viercel eersketje Sietske H. De nou 22-jarige vrouw uit Nijbeets die het haar fjouwe poppen om het leven gebracht had. Eerder waard het door de rugbank ook een strafopleiding van tolle gevangenis. Rien is wel maar rust laten worden, dat doen we dus. Dus hij heeft ze echt zijn laatste wil, zeg maar, dat wisten ze toen natuurlijk net, maar zijn laatste wil hij ze respecteerd, dus ze ben nooit weer bij geweest. Tuurlijk is het risico bij mij groter. En of het kind het later leuk vindt dat ze een oude moeder heeft. Ik hoop dan alleen maar dat ze zo ontzettend veel van me houdt, dat ze blij met me is. En omgekeerd dat ik dat ook heb. Ja, Geert, het zijn 3 afzonderlijke verhalen. Hoe maak je daar nou een grut verhaal van? Nou ja, allereerst wat ik zeg, dat ik ga mijn eigen fantasie hier oerheen gaan litten. Dus als ik de beeld nu de werkelijkheid zag, dan het is net Sietke H. Het is, zij heet Boukje H. Bij mij in het stuk. Maar het gegeven van dat famke dat fjouwer poppen krijgt. En voor mij dat had ik wel beroerd. Het moet fantasie worden, want ooit was er een documentaire oormaatje. Dat is ik heel fascinerend, maar dat is mijn beroep net. Ik moet hier mijn fantasie oorheen gaan letten. Ja, wat jekkers to dan ta? Wat zei je nou? Wat jekkers to ta om dit verhaal dan? Nou, in het geval in het geval van Sietske, dat wie het gewoon, dat ik alleen nog maar hoe kan dit? Hoe kan het dat die ouders niks merkten hebben? Ze had een zuster, ze had die bij kregen in haar slaapkamer.
De hele familie weer erbij. Het hele dorp had er jongen. Het is een leuk famke. Als het beelden van de shost, dan is het gewoon een hele vlot famke. Een Toske dokter, assistente. Die het goed in de wereld stiert. Maar die san afschuwelijk iets dwaan kan. Ja, daar moest ik gewoon uitdenken. En daar hak ik een protonuitocht van zelfs. En dan zie ik trotte schreeuwen om daar een soort van, net logisch te krijgen, maar wel wat begrip te krijgen voor haar en in de geest van zijn famke te doeken. Ja, want laten we even staan naar een stukje, want we hebben familie van de media hebben we bij een repetitie van de acteurs en actrices. Dan krijgen we even een beetje in beeld. Laten we even naar Sjen. Ja. Kom maar met die noot. Boven op zolder ligt stram de koppige man. Armen als stokken, ogen wijd open, kaken op elkaar. In al zijn bonkigheid hoort hij niet de buurvrouw die buiten haar kinderen roept eten. En geen rimpel groeit in zijn stijve smoel. Dat kan hij onhoorbaar zijn, onzichtbaar zijn. Ja, dit gaat dus echt hoe minus weer. Hij staat eigenlijk nog praat met de haatrolspelers. Nou ja, ik had net volle meer verteld over deze mensen dan het stuk zelfs. Er was wel een fascinerend ding. Arend Nix, die de muziekskreun had together met Mick Power, die had ik weer een orenband en daar zit een man in en die jouwt nou zongles aan de echte Sietske in de gevangenis. Dus dat is wel weer een hele. Dus zij kon mij vertellen dat zij in de gevangenis nou zongles krijgt. Dat vind ik dan wel weer een gegeven wat ik fascinerend vind. Maar heeft bijvoorbeeld in Nijbeets West of in Haas? Of heeft maar die vrouw praat in Haas? Nee. Ik ben naar deze plak in West, maar toen hiek het stikkelskreun. Ik dacht ik mag net de volle werkelijkheid op mijn bord krijgen, want dan ken ik het in mijn schreeuwen, wat ik al zei, dan wordt het een documentaire. En ik mag hier mijn eigen verhalen ommaatje en het mag ik muziektheater werden, dat jongen ik. Er werd prachtig muziek in maken en dan werd ik in jongen. Maar als het te vol, dan wordt het een documentaire. Ja, toch aan de andere kant. Hoe stelt je dit aan ze voor? Nou, om 8 uur begint de vaststelling in de Lawaai, de Frieske première. Ja. In het Hol van de Leeuw, zo haast zei. En dat kan natuurlijk samen in het Nederlands. Dat is in het Nederlands. Ja. Maar het kan dus samen zijn dat meestal uit Nijbeets, Joen ek in de seel zitten. Ja, dat zou ik kennen. Nou, ik had dat stukje oer, het welkom in Nijbeets gedeelte. Dat is heel prachtig. Dat is een dialoog tussen een rjochter en het famke dat Boukje hiet in dat stuk. En ja, die rjochter die wordt eigenlijk een beetje gek van het famke, want die beziekt het echt te begrijpen. Wat is er gebeurd? Wat gaat er om in die holle? En dat is wel heel fascinerend dienen en wat ik heel mooi spelen terug Marise van Eijlen en Roos Drent. En ik denk dat het een hele mooie manier is om wat meer te begrijpen. En ik wil een beetje, nog net begrip, maar wel ontroering te krijgen voor dat famke. Wat ik vanzelfs net wist wat ze dingen had. Die had het vermogen gewoon om uit haarzelf te treden en dingen te ontkennen. En dat giet ik voor de mensen niet minder keer. Die haar saffelen ontkent. Ja, dat fascineert mij wel. Dat mensen de werkelijkheid del little kennen. En een oording voor mij wie dat ik dacht van dat zijn eigenlijk dingen die een beetje de monopolie van de staat, individualisering, mensen die het vereenzamen. Maar dit zijn alle drie dingen die in Friesland gebeurd binnen. Dus ik me vraag van verschoot dat nou dat de sociale cohesie nu in de stad groter ontwikkeld is dan in de provincie. Dan op het platteland. Nou ja, dat zijn vragen die ik mezelf dan stel. Ja. Zoals die vaststellen kunnen dat mensen uit Nijbeets of uit de Haast naar die tak komen. Wat zouden dan de reacties wezen kunnen? Positief? Dat moet ik dan afwachten. Nou, misschien ik wel negatief, maar dat maai ik. Je maai ik een stuk theater. Ze staan er net altijd. Je maai een stuk theater maatje en daar maai ik op reageren. Dat maai ik negatieve dingen wezen. Maar ik denk eigenlijk dat ze wel, want ik had wel mijn respect kreun. Ik denk dat ze daar wel wat meer begrip vaak van krijgen kunnen. Oké, nou een heel soort willen. Joen? Ja, willen, want het is het is een zwieren verhaal, maar het is mijn grimlachje.
En daar zit ik een protte humor in. Oké, Joen dus om 8 uur in de Lawaai. En op 13 december dan is het in Ljouwert in de ja. Harmonie. Klopt, ja. Tegen dank van die komst naar de studio. Gries, dat is de kleur die het regeert deze dagen. November is misschien wel de saaiste mannen van het jaar. Hiondal had je net in een broezende stad waar je maar op de kele vlakte van het lege bouwloon. Cameraman Jan Bensdieman en verslagjouwer Bart Kingma lutsen de lezerszoon en doekten de depressie in. Op ziek naar jonge meisken die het nog net de groen in het vel stien ha van de koude zeewien en de zwieren klaai. In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren ben kleer, mensen blijven binnen. Nie in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klaai. Het bouwloon onder de zeediek. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend aan een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen, geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hieruit? Puberwijze is al zwier genoeg. Drok maar squallen, drok maar jouzelf. Ljouwert is een eind fietsen als de onanije beeld die wennest. Ik zit op het CSG Comenius Marienburg in Leeuwarden. Dus dan zit de hele dag in de drukte, in de herrie. Ja, En dan komt thuis. en dan is het heel rustig. Hoe is dat? Leuk. Nou, je moet er altijd eerst wel even aan wennen als je weer thuis komt. Maar het is ook wel weer prettig, omdat je hebt de hele dag zoveel druktes aan je hoofd gehad. En dan kom je lekker thuis en dan een kopje thee erbij en dan kun je even tot rust komen, zeg maar. Dat is wel fijn. Is dat jaloers op vriendinnen die lekker in de stad wennen en de hele dag leuke dingen waar ik in een winkel kennen? Nou, op zulke tijden in het jaar zou ik ook wel graag wat dichter bij de stad willen wonen. Wist je daar zelf treurig van? Af en toe wel een beetje, maar nou goed. De zomers zijn prachtig en als het straks weer gaat sneeuwen is het ook wel leuk. En natuurlijk op alle plekken is het op dit moment wel een beetje grijs. Dus ja. Treest is er bij het hinder. Of nee, het hinder jou het leven onder beeld die zijn doel, zijn reden. Dan is het goed om je te wijzen. Is het hebben van zo'n hinder de moeite waard om je te wennen? Ja, zeker. Ja, het is wel echt mijn passie, zeg maar. Dus ik zou het ook echt niet in willen ruilen voor wonen in de stad, zeg maar. Nou ja, en zeker als ik straks ga studeren, moeten we maar kijken hoe het komt. Maar ja, ik wil er echt heel graag mee verder gaan. Wat je studeren? Nou, ik wil heel graag geneeskunde studeren. Maar ik hoop dat het lukt. Maar dan mag het misschien naar de stad. Ja, Zonder klopt. hinder. Ja, er zijn wel mogelijkheden om hem in de buurt te stallen bijvoorbeeld. Maar ja, dat is duur en dat is ook moeilijk om een plekje te vinden. Dus, Als dan nou die hinders net horen eerst, zoekt je dan ik weet niet willen? nee, ik denk het niet. Nee. Waar staan wij niet? Dichter bij de stad, ja. Als je wortvrouw aids hebt, mag je de bende nog wel watje. Of als je vriend jou zei dat hij besmet is, ga je nogal hetzelfde met hem om. Komende snel, dan is het Wereld AIDS-dag en op deze dag wordt Roenum omteken vregen van de AIDS-problematiek. Nog altijd leidt er een groot taboe op deze ziekte. Van de media waren nieuwe cijfers bekend maken. In Europa is het al HIV-infecteren met 8% omheen gegaan. Aan tafel, verste gast, Margreet de Graaf. Welkom. Ja, nog meer cijfers, Margreet, want in het Ljouwter MCL op het HIV-behandelcentrum worden op dit stuit 240 patiënten met het HIV-virus behandelen. Ja, is het eigenlijk een soort? Of ja, lekker doorzezen, kisto in mij HIV-virus of het AIDS-virus?
Nee, maar dat is misschien echt logisch. Want de meeste mensen rennen daar net mee te keer. Dus misschien wel. Het zit al hier nog wat in de taboesfeer. Ja. Hoe kan dat? Bij HIV is het grootste probleem dat mensen toch denken dat ze gauw besmet worden kunnen. En dat is toch iets wat in u zit. Van er was voorzichtig waar met die ben, met die cells. Dus ja, het besmettingsgevaar en mijn orenziektes haast ik wel dat het een beetje vies. Bijvoorbeeld mijn darmziektes of mijn incontinentie. Alles onder de gordel is al gauw een beetje taboe. Zelfs, Maar de ziekte is er al zo lang. Hè? Eind jaren 80, begin jaren 90, al meer dan 20 jaar. Ja, maar darmziektes zijn nog volle ouder en psychische ziektes ook. En dat is ook nog steeds een taboe. Ja, en toch, wil het er hield niet meer? De infecties met HIV bedoelst? Maar het zijn echt mensen die het nog net wisten. Dus als het nou nieuwe besmettings binnen, dat gaat een beetje op en del wat dat betreft. En wat betekent het nou om jou te geïnfecteerd te worden met het HIV-virus? Nou, het is net meer een doodsvonnis, zat het in de jaren 80 weer. Het is nou meer een chronische ziekte, gelukkig. Zo weet er een protofon. Want er is medicatie voor. Ja, precies. Er is een proto-onderzoek geweest en daardoor is er medicatie voor. Ja, laten we even zien naar een persoonlijk verhaal van een 63-jarige vrouw die het aids kregen net nadat ze een relatie kregen met een man uit Nigeria. Ik had er een relatie gehad tot 1994, van 91 naar 94. En in die tijd ben ik besmet. En dat wist je niet al? Nee, dat wist ik net. Dat is pas uitkwam in 2009, want toen werd ik heel erg ziek. En toen vroeg de arts, toen destijds van, vind je het goed dat we jou op HIV prikken? Ik zei ja, nou je belt ze bij mij enkel. Dat onderzocht is, kwam hij weer om. En toen zei hij van, jo hebben op het randje aids. Ik werd stil. Stil. Hoe is jouw leven verloren nadat jou diagnose kregen? Ik ben volgouwer vermoeid. Mijn immuunsysteem is heel leeg, dus ik ben heel vatbaar voor ziektes. Ik krijg wel medicine, want zonder die medicine ga ik hartstikke dier. Ja, de vrouw was net herkenbaar in beeld. Begreep je dat? Ja, zeker. Ja. En aan de ene kant denk je van de mat wat barren en het mat net zo'n taboe wijzen, maar aan de andere kant binnen al je mensen. En één persoon hoeft net in haar eentje de maatschappij te veroordelen. Dus ik zou het haar ook adviseren. Ja, want dit is nou een oudere vrouw. Ben er nog meer oudere vrouwen? Dat zou ik kennen, daar had ik geen cijfers over. Dus, maar het weer wel een goede arts, want het is net zo heel vaak dat mensen bij vrouwen die een gewoon leven hebben, is maar denken aan HIV. Dus dat is wel heel mooi dat er op die manier toch dat de arts er wel een tocht had. Ja, en deze vrouw, ik heb me zo vaststellen, ook een beetje in een spagaat. Hè? Want de Zuidsknies kijkt al van, ze wil graag haar verhaal vertellen om het uit de taboesfeer te loeken. Maar toch was ze echt net herkenbaar in beeld. Nee, en dat is heel verstandig, denk ik. Want zag je het verhaal wel, de vrouw in, kreeg als mij Duitsen op televisie, dat zij zei van, dit is net mijn verhaal, maar het verhaal van een famke van 24. En zo komt het wel de vrouw in, maar hoe het net de boorvrouw of de werkjouwer te weten. Ja, dat vond ik ook wel opmerkelijk. Zelfs de huisdokter adviseerde deze vrouw om het net aan elke niet te vertellen dat ze aids heeft. Ja. Laten we even naar zien. Zeg dat maar dan, zing je niet. Zeg maar dat je een chronische longaandoening hebt. Nou, ik zei, maak er dan om liegen dan? Nou ja, hij zei, het lijkt me verstandig om het niet te zeggen. Ik denk, ik vertel het toch mijn familie sowieso en mijn dichtbijzijnde vrienden ook. Want die waren al je hartstikke bezorgd. Ze hebben me al je steunt. En het een had me in de steek laten. Het een. Je wil je verhaal wel vertellen, maar je wil hem net herkenbaar in beeld. Nee. Waarom wil je dat net? Ik kan het net iedereen vertellen. En waarom net? Ik ben er bang dat ze mij veroordelen. Want ik had het je verteld en die zei, dan had je me niet zo'n wild leven moeten hebben. Terwijl ik maar 2 mannen had in mijn leven. Wat zou het nou voor jou betekenen als er vrijer praat worden kunnen over HIV en AIDS? Meer begrip. Is te delen met dan is net zo'n taboe-achtig iets.
Ik denk dat wel een droom is. Ja, haar dokter adviseerde deze vrouw dus om te zeggen dat ze een chronische longaandoening heeft. Ja. Begreep je dat? Ja, dat begreep ik zeker. Want kijk eens wat ik ze correct al zei. Het is meer on de maatschappij als geheel om daar wat aan te doen. Mijn campagnes en mijn Wereld Aidsdag en mijn Douds en Kroes die het wat vertelt. Dan dat één vrouw het op haarzelf helpt. Want van 4 jaar is dan mijn glimpje zitten van ja. Maar als het een borvrouw is, dan is het misschien toch weer oors. Ja, want hellen die campagnes, hellen die daadwerkelijk wat uit? Ja, die hel je wel wat uit, maar meer in het algemeen. En voor sommige mensen ook wel van oké, maar het is nog steeds een stap om dan echt net meer bang te wezen. Ja, en benauwd, hè, dat mensen benauwd binnen voor deze ziekte. Is dat echt voor een groot pad onwetendheid? Voor een part wel, want hoe dat oerdragelijk is, dat kan net mijn onraking of dat soort dingen. Maar voor een part is het echt gewoon behoedzames. Er was net het risico rennen en die ben ik net. Nee. En wat vies dan nou? Hè? Wat moet er nou echt verrooien om deze ziekte uit de taboesfeer te krijgen? Ik weet niet of het kan. Maar we moeten wel bij ziekje blijven. Maar dat kan net, denkst? Nee, ik denk net dat het heel dol voor het kind. Want kijk eens, mijn psychische ziekte, en dat komt elke 10 jaar komt het weer om. Van we moeten het stigma eraan en het taboe eraan. En het komt nooit heel dol. Het lukt wel voor een part en ik denk dat we het ook stimuleren moeten van het is net raar en het kan iedereen ook komen. Kijk als deze vrouw zei van het is net losbandig of wat dan ook. Ze had maar 2 molly gewoon. En zelfs als het wel zo is, dan is het nog net aan u om dat te veroordelen. Maar ik denk net dat het heel dol voortgaat. Nee. Ik net mij een Wereld Aidsdag om meer begrip te kweken. He, dat helpt altijd. Dat helpt altijd. Want tak op staan Wereld Aidsdag, dat Wereld Aidsdag, het is goed dat die daar er is. Ja, dat wel. Ja. Oké, nou Margreet, tiegentank van die komst naar de studio. Okay, Want Safir, nou dadelijk nog het Frieske Nijs en van nou nog een hele gezellige jong. Dag.